Goedemiddag dames en heren, we zijn hier op de Westkruiskade in Rotterdam. En we zijn hier om mensen te interviewen, want volgende week woensdag moet er worden gestemd. Ja, stemmen is belangrijk. Wij willen dat mensen gaan stemmen en we willen dat mensen nadenken over op wie ze gaan stemmen. Want u bent altijd vrij om te kiezen op wie u gaat stemmen, maar denk na. Zorg ervoor dat uw stem gehoord wordt door de juiste persoon. De persoon waar u voor kiest. Ongeacht welke persoon dat ook mag zijn. Want het is uw stem. En laat uw stem horen. Dus we staan op de Kruiskade hier zo op deze woensdagmiddag. En ik sta hierbij Roy. Hallo Roy, van AK Roy. Ja, heel goed. Nee, goed, Ja, heel goed. Oké, dus we willen vragen van volgende week stemmen. Ja, stemmen, ja. Dus hoe ga je stemmen? Wat ga je stemmen? Ik stem altijd. Ik heb altijd gestemd. Ja, ik heb altijd, vanaf dat ik in Nederland woon, ik heb altijd gestemd. Ik sla nooit over. Of dan ben ik in Suriname, maar meestal ik stem altijd. Want je begrijpt het belang van stemmen, toch? Ja, natuurlijk. Je moet toch stemmen. Kijk, als je hier woont, je moet toch ook al je rechten komen. Niet van mij, voor het hele land. Ja, dat het goed gaat met het land. En ja, je weet het tegenwoordig, het is allemaal ellende. Oorlog hier, dit, oorlog daar. Ja. En daardoor willen veel mensen niet meer gaan stemmen. Omdat ze ontevreden zijn. Ontevreden, kijk wat er gebeurt. Je ziet, kijk wat gebeurt er in het Midden-Oosten. Kijk, zo lang heeft het geduurd. Al die dingen doen mensen ook pijn. Ja, en dat mensen ontmoedigd worden. Ja, tuurlijk, man. Ze worden boos van dat allemaal zo lang geduurd. En met kinderen. Ja, maar juist door te gaan stemmen kun je wat... Ja, maar ik stem altijd. Ik heb mijn papieren dingen, dus ik wacht op woensdag, 29. Dan ga ik zeker om de hoek bij mij. Is dat een minuutje lopen? En daarom ben ik blij om jullie te kunnen vragen, want jij gaat stemmen. Ik stem altijd. Dus ik wil dat je mensen vertelt van wat het belang is. Vanaf dat ik hier in Nederland woon, vanaf begin de 70, ik stem altijd. Om de 4 jaar. Ja? Want als je je stem niet laat horen... Dan moet je niks over politiek praten en je moet ook niet klagen. Dan moet je niet klagen. En ik klaag niet hoor. Ik ben met pensioen. Ik heb altijd gewerkt hier in Nederland. Ik ben nu met pensioen. Ik geniet van mijn pensioen. Ja? Dus ik heb een goed leven in Nederland. Ik heb altijd goed verzorgd voor Suriname. En hoe lang woon je al in Nederland? Ik woon vanaf 1972 hier. 72, lange tijd. Ja. Maar je bent met pensioen? En ik ben met pensioen en de laatste tijd ben ik meer in Suriname dan... vanaf mijn pensioen ben ik vaker in Suriname. Dus je bent ook in Suriname geweest nog onlangs? Ja, ik ben nu 2,5 jaar ben ik daar geweest. Met mijn pensioen ben ik 6 maanden daar, 4 maanden gebleven. En hoe vind je het gaan daar op dit moment? Waar, in Suriname? Nou, tot nu toe gaat het heel redelijk. Alleen ja, de regering moet wat doen, want er is een nieuwe regering. We gaan kijken wat die mevrouw doet voor de Surinaamse bevolking en voor het land. Maar tot nu toe, niks te klagen in Suriname. Suriname is een handjevol mensen. Ja, je kan niet vergelijken Suriname met Nederland. Nee, je kunt niet vergelijken, maar ik ben blij dat er een nieuwe regering is die nieuwe kansen heeft en die iets kan gaan doen. En dat moet gebeuren, want dat zitten mensen te wachten. Wat gaat die mevrouw, wat gaat de regering doen? En, bijvoorbeeld, wat ze gaan doen. Wat denkt u dat ze gaan doen? Wat zouden ze moeten doen? Nou, dat moet er moet veel goed aangepakt daar worden in Suriname. Want Suriname, bijna 50 jaar dit jaar, vorige maand is 50 jaar, maar het is toch niet zoveel veranderd in dat land. Willen ze een paar militaire gratie geven? Wat vind je ervan? Wat zeg je? Gratie. Gratie? Abraham heeft voorgesteld om mensen gratie te verlenen die betrokken waren bij die... Ja, maar je moet denken, mensen hebben ook verloren. Die mensen zitten nog steeds met dat verdriet en de pijn. Ja. Kijk, als je iets hebt gedaan die niet goed klopt, wat je over je hebt wet en regels en dan moet je echt voor de rechter gaan. En de rechter moet beslissen wat gaat gebeuren. Ja, maar dat is het ding juist. Er wordt dus gesuggereerd dat de nieuwe president de gratie zou moeten verlenen. Ja. Was dat 50 jaar onafhankelijk? Dat mag je gratie? Ja, sommige dingen moet je ook een beetje vergeven en vergeten, maar ja. Maar ligt die bevoegdheid bij de president? Bij de rechter? Nee, want de rechter heeft het uitgesproken, het vonnis. Ja. Dus de bevoegdheid zou bij de rechter moeten liggen om het vonnis weer in te trekken en gratie te verlenen. Wie? De rechter? De rechter heeft het uitgesproken, anders gaat de president over de rechter heen. Dan moet de rechter dat doen, maar als de president niet kan doen, dan moet de rechter het doen. Dan zou het eventueel... Ja, want sommige mensen willen boven, op de stoel van de rechter gaan zitten. Precies, dat is de hele ding die gebeurt er ook in Suriname. Want daar heb je ook, hoe moet ik het uitleggen jongen. Ik hoop dat het een keertje goed gaat met het land. Ja. Nou 50 jaar onafhankelijkheid, we gaan kijken hoe gaat de komende 50 jaar gaat gebeuren in dat land. 50 jaar geleden, oké.
de koning komt in december. Ja, december. Want Ja, de daarom koning van wil ik ook naar Nederland Suriname gaan. gaat naar Suriname. Ja. Wat vindt u daarvan? Is dat correct? Is dat gepast? Is dat iets waar Suriname op zit te wachten? Ja, dat is gepast. Is toch correct. Suriname mensen moeten dankbaar zijn dat Nederlandse hebben die mensen naar daartoe gebracht naar Suriname. Dat die mensen een hele goede leven kan leiden. Want als wij in Afrika zouden blijven wonen, kijk wat gebeurt in Afrika. Ja, maar dan zou er geen slavernij zijn geweest. Dan zou er een Nee, hele maar, andere... kijk, ik praat niet over slavernij. Want slavernij was het altijd met zwarte mensen, was ook slavernij. Weet je toch? Ik vind maar u zegt dat we blij moeten zijn dat we naar Suriname... Ja, natuurlijk, we moeten blij zijn. Ik ben blij dat ik ook een Suriname-Nederlander ben. Ja? Ja, want ik denk dat als ik nog in Afrika zou wonen... Ja, ik ben blij dat ik Suriname-Nederlander ben, hoor. Ja? Ik ben blij dat ik de taal kan... Weet je, ik heb de taal gekregen op school, Nederlandse onderwijs, Nederlandse opvoeding. Ik ben heel trots op dat ik een Nederlander ben, Suriname-Nederlander. En ik ben blij ook, en elke Surinamer moet trots zijn. Ik heb het altijd van mensen gehoord toen ik opgroeide in Suriname, dat mensen zeiden... We moeten blij zijn dat die Hollanders hebben wij naar Suriname gebracht. Ja? Want veel van die Surinamers... Dat is een opmerkelijke opmerking, uitspraak, ik ben blij. Mijn hele familie. Ja? Tuurlijk. U had niet liever in Nigeria of in Zambia? Nee. Ik ben blij dat ik daar in Suriname ben. Ja? Of in Tanzania? Nee, dat zou ik ook niet. Nee. Ik ben blij dat ik in Suriname ben geboren. Dan zijn Nederlanders. Nederland, we hebben een heel goed leven. Ja, nog steeds. Nu, maar het leed dat er aan vooraf is gegaan. Ja, nee, je moet vergeven en vergeten. Want zwarte mensen hebben ook zo geleefd. Zwarte mensen... Niet zoals slavenhandelaar. Nee, maar dat soms zeg je moet vergeven en vergeten. Ja. Kijk wat er allemaal hier gebeurt met Hitler en dat soort dingen. Dat moet je ook vergeten. Blanke mensen waren ook onderling met hunzelf ook bezig met de onderdrukking. Hebben niks anders gedaan dan vermoord, onderdrukt, ja, maar nu zijn we vrij. Kijk, maar nu zijn we zijn vrij, 50 jaar. We moeten niet meer kijken achteruit. We moeten nou allemaal vooruit kijken. Maar de vraag was, of het gepast was, is dat de koning naar Suriname gaat. En wat hij daar dan zou moeten doen. Want hij heeft excuses aangeboden. Ja. En wat is de volgende stap? Want ik denk dat als hij daar komt in Suriname, hij brengt een beetje rust voor dat land. Want dat land is een beetje in de war, een beetje rommelig. Ik weet, veel mensen gaan blij zijn. Mensen die hebben nooit de koning gekend. Die mensen zouden blij zijn als koning komt er een beetje rust in dat land. Maar Suriname heeft toch niks meer met Nederland te maken? Wie zegt dat? Nee, maar nog steeds. Je moet denken dat al die Surinamers die hier wonen. Zijn die Surinamers die hier wonen, draait Suriname. Weet je hoeveel pakketten sturen die mensen? Hoeveel geld sturen die mensen voor die mensen daar? Maar die mensen die werken hier toch? Die werken toch? Je moet voor werken, maar dat we zijn geboren om te werken toch? Daar heeft de koning toch niks mee te maken? Nee, maar de koning was de baas van Suriname, de Nederlander toch? Wij zijn Nederlanders. Elk land, bijna de meeste landen heeft een koning. Ik ben blij dat ik in Nederland woon waar ik een koning heb. Waar ik een koning kan Suriname bezoeken. En Suriname... Nederland heeft Suriname nooit in de steek gelaten. Als er wat is, Nederland springt altijd bij. Altijd? Ja, altijd ja. Ik denk het wel. Ja? Zijn er geen momenten geweest dat ze het even de verdragen hebben aangepast omdat het hun iets beter uitkwam? Nee, maar je moet denken... Oké, dan noem ik even één ding. Laat me één ding noemen. Pensioenschandaal. Ja. Het AOW-schandaal. Ja. Dat mensen die voor een bepaalde tijd in Suriname waren, dat die rechten wegvallen. Dat is aangepast. Dat is een interpretatie van een wet die er was, die er is, en die wordt aangepast. Dus Nederland heeft niet Suriname toch wel in de steek gelaten, toch een beetje. Nou, ik denk van niet hoor. Ik ga niet over dat soort dingen gaan discussiëren, maar ik denk het niet. Ik dacht, ik moet het even rechtzetten, want dat is niet correct. Nederland heeft wel degelijk Suriname in de steek gelaten. En ik noem er nu maar één. Ja. Dus Nederland is altijd om te helpen. Kijk, als er iets gebeurt in Suriname en Suriname, de regering of wat, als ze hulp hebben, dan moeten ze naar Nederland aankloppen. En dan Nederland helpt ook.
Niet altijd, zeg ik. Nee, maar dat komt allemaal door dat militaire gedoe. Dan is het een beetje afstandelijk geworden. Maar dat moet je niet vergeten, want die regering hier was ook niet blij met wat er gebeurde in Suriname. Mensen worden vermoord, mensen verdwijnen. En al dit soort ellende die was in het land. Kijk hoeveel Surinamers er nog steeds in Nederland komen. Weet je hoeveel Surinamers er hier komen? Hoeveel? Heel veel. Ja? Maar weet je wat gebeurt er in het land, jongen? Weet je wat, ik zeg het eerlijk, ik heb met iemand gesproken laatst. Hè. Die dame moet een huur betalen. Weet je hoeveel moet betalen voor de huur? Nee. Bijna 14.000 SRD voor een kleine woning. En die persoon mag geen bezoek krijgen. In Suriname, toen ik opgereden, weet je wat? Oh, huis wordt verhuurd. 15 gulden tijd. Ja. Daar heb je een hele ruimte huis. Maar kijk hoeveel geld moeten mensen betalen voor een huur in Suriname. Ja? Wie kan het nou veranderen? De regering moet het veranderen. De regering of van wie is het huis? Waar haal je 15.000 euro SRD om de huur betalen? Per maand. En die mensen rennen achter. Als je niet op tijd betaalt, moet je moeten betalen dat je achterloopt met huur. Nou, dat heb ik nog. En dan kijk je net dat nog steeds is het zo. Nee, niks aan de kinket te maken. Ik praat elke dag met mensen. En wie verhuurt dat dan? Is er een huisbaas? Maar luister, de regering is Suriname bouwt geen huizen voor mensen. Particuliere bouwen allemaal appartementen om alleen maar. Dus je ziet het, luister, op het slavernij weer, hè? Moderne slavernij. Je gebruikt je eigen medemensen, je eigen bloed als een moderne slavernij. Want dus die de mensen... oplossing zou zijn nieuwe huizen bouwen? Ja, tuurlijk. Dat is wat je moet doen. Maar luister nou, er is wat moet de regering doen. Je moet een dak voor een mensen. Iedere mens moet een dak boven hun hoofd hebben. Ja, maar, ik moet toch zeggen, de huidige NDP-partij heeft tijdens de vorige regeringsperiode hebben ze projecten en woningbouwprojecten gedaan. Ja, maar die zijn dus gestopt door Santokki. Op het moment dat Santokki aan de macht kwam, heeft hij al die woningbouwprojecten stopgezet. Ja. Waardoor dus de woningnood nog groter werd. De woningnood is heel groot in Suriname, jongen. Echt waar. Mensen, en als je niet op tijd betaalt, mensen niet op tijd betaald, mensen worden uit huis gezet. En dat land is 5 keer zo groot als Nederland, maar toch mensen worden uit huis gezet. Er is niet genoeg wonen. Hoe kan dat? Waarom zetten ze geen Indianen buiten? Want Indianen huren geen huizen, Indianen kopen geen grond. Maar Suriname, elke Surinamer 18 jaar oud, krijgen een stukje grond, toch? Maar die krijgen niet. Ze krijgen geen grond. Ze krijgen geen grond. Nee. Ook niet als ze aankloppen bij de regering? Feitelijk, de regering moet die mensen grond geven. Want dat land is niet van de regering of van die mensen. Het is van Indianen, maar het is van God. God geeft zegt, iedere mens moet een dak boven hun hebben, een huis, een stukje grond. Iedere mens moet een bed hebben, maar dat gebeurt er niet, want je wordt onderdrukt door je eigen medemensen. Ja, soms, niet altijd. Nou, meestal is het zo. Er zijn ook partijen die... Nee, maar luister, de Bijbel zegt het ook. Die dingen van deze soort mensen is van geslacht tot geslacht. Het gaat nooit stoppen. Het gaat nooit stoppen, man. Ik weet niet of het nooit gaat stoppen. No, ik denk het niet. Ik denk dat het een keer gaat stoppen. Nee. Ja, wanneer gaat het stoppen? Wanneer God gaat ingrijpen? Alle goddeloze Armageddon, alle goddeloze mensen die deze dingen doen, die moeten van de aardbodem verdwijnen. Maar u denkt echt dat God dan God gaat, ja, tuurlijk. Maar dan moet ik het toch even vragen. Wat denkt u dan wat er nu in het Midden-Oosten aan de hand is? Dat het Bijbelse volk, het gekozen volk, een ander volk uitroeit door middel van genocide? Ik zeg het net toch, wat de Bijbel zegt, die dingen van dat soort mensen is van geslacht. Het gaat nooit stoppen, alles is nu vrede. Over 50, 100 jaar, dezelfde ellende heb je weer daar. Denkt u? Ik denk het ja. Alleen God kan het wel veranderen. Maar u denkt niet dat wij mensen in staat zijn om dat te veranderen? Ik denk het niet. Trump is te laat, man. Trump is veel te laat. Trump is veel te laat. Dat is bijna de hele... Die genocide is bijna volbracht, hè? Die mensen zijn bijna uitgemoord. Dat zeg je toch, Trump is te laat. Nee, maar we hebben het even over God, even over God en het ingrijpen en het gekozen volk. En daar heb ik het over. U zegt dat God komt en dat God alles gaat veranderen. Hoe zou God dat moeten doen? Want... Hij weet het, wij weten het niet. God is de... Hij heeft Trump gestuurd? Nee. Trump misleidt God, want hij zegt, God bless Amerika. Als je dat zegt, als je met God woord bezig bent, dan moet je ook eerlijk zijn op deze wereld om mensen. Maar hij is niet eerlijk. Hè? Nee, hij is niet eerlijk geweest. Hij is niet eerlijk, nog steeds niet eerlijk. Die niet mensen denken alleen maar één ding, allemaal geld. Ze proberen andere bevolkingsgroep uit te roeien, alleen om die rijkdom van die mensen. Kijk wat gebeurt met Indianen.
Amerika zegt altijd, God bless Amerika. Is Amerika van die blanke Europeanen? Is van Indianen, vanaf Amerika, Noordpool, Canada tot Suriname is van Indianen. Ja. Is Indianen gebied? Ik weet het. Ja, ik ben op school geweest. Ik weet het, mijn opa is Indiaan. Wel, Indianen hebben niks meer, maar Indianen gaat nooit in een huis van huren van 14.000 SRD. Indianen huurt geen huizen, Indianen koopt geen huizen. Nee. Is hun grond. Het land is hun huis. Ja, het land is hun huis. Waarom zouden ze grond kopen? Maar toch in deze tijd, mensen bouwen geen huis. Mensen willen allemaal rijker worden. Ze bouwen allemaal huizen, appartementen. En dan ga je appartementen of een huisje huren voor iemand iemand die heeft helemaal niet breed. Hoe ga je het betalen? Weet je, weet je hoeveel moeite moeten mensen maken om aan 1 SRD te komen in Suriname? Is niet makkelijk? Ja. En last dan 14.000, dan moet je nog licht en water betalen. Dus 20, 50 jaar kan die mensen 30, 40.000 SRD voor een klein huisje betalen in Suriname. Ja. Dat gebeurt er in het land. Ja, dat gebeurt er in het land. Ik hoor je. Ja. Ik hoor je. Dat ik hoor ook dat het je aan het hart gaat. Het doet me het hart en het doet me pijn. Kijk, ik ben blij dat mijn ouders, mijn voorouders, hebben ook iets opgezet in Suriname voor ons die nazaten. Ja, maar ik ga ook weer terug. Veel van die mensen, van die donkere mensen, hadden ook veel dingen. Maar wij zijn makkelijk om snel dingen voor te kopen. Ja? Verkopen. Dus ze hebben al die gronden wat die mensen hebben achtergelaten voor hun. Ja? Ze hebben snel verkocht voor andere mensen. En nu zitten ze zonder een woning, zonder een stukje grond. In Suriname? Ja? Ja. Daar weet ik niks van. Nee, ik weet het wel, man. Ja. Ik ben in Suriname geboren, ik ben daar opgegroeid. Ik kan in bepaalde wijken zetten dat, kijk, al die huizen daar, al die gronden daar. Er was maar allemaal Creoolse mensen. Er wonen geen enkele Creoolse mensen meer daar. Ze hebben alles verkocht. En hoe komt omdat ze het verkocht hebben? Ja, ze hebben het verkocht. En de ouders hebben gezegd, dit moet je nooit verkopen. Maar toch hebben ze het verkocht. En waarom hebben ze dat gedaan dan? In Suriname. Ja? En wie is dat verkocht? Nou, ik ga de naam niet zeggen, maar het is wel verkocht. Ik Ik weet wie je kopen, maar ik ga het... Nee, laten we het niet over hebben. Laat de regering dat uitzoeken. Ja. Maar als het verkocht is, dan ben ik benieuwd aan wie ze het verkocht hebben. Maar ze hebben het wel verkocht voor andere soort bevolkingsgroepen. En die bevolkingsgroepen die hebben het gekocht. Die mensen helpen dat land niet. Wat vind je van de uitspraak nu, Koelie Blakama? Wat vind je dat is ook een strijd gaande op dit moment. Dat is gevolg. Ja, kijk. Het is moeilijk om samen een samenleving op te bouwen met alle soort nationaliteit. Ja, vroeger. Ja. Wat hè? Vroeger ging het beter. Vroeger, maar nu is het anders. Nu we leven in de 20e eeuw, je hebt een nieuwe generatie. En daardoor heb je die spanning en dit en dat, want die anderen worden alleen maar komt vooruit en die andere komt niet vooruit. Door de leiders komen, de leiders, de regering moet dat doen toch? De jeugd kan het niet doen. Kijk, als de jeugd niet alleen, hè? De jeugd heeft ook ouders. Ja. Je kunt niet alles aan de regering overlaten, toch? Nee, maar de regering moet een goede voorbeeld geven. Wat denk als je van je de geen ouders? goede voorbeeld geeft. Wat denk je van de ouders? De ouders moeten toch het goede voorbeeld geven? Maar de regering maakt scholen voor die kinderen, maakt huizen. En dat is de voorbeeld. En die kinderen kunnen doorstromen naar een doel. Iedereen moet een doel hebben in het leven om iets te bereiken in de maatschappij. Dat moet gebeuren in Suriname. Er moet veel dingen gebeuren in Suriname. Ja. Maar voorlopig toch niet toe. Maar er is niet zoveel veranderd. Kijk, ik zeg eerlijk. Hè. Kijk, als je ziet wat die mensen doen. De mensen worden dat land vervuild. Kijk hier, je ziet het alles is in Nederland netjes. Hè? Ja. Maar als je in Suriname bent, het is net als Afrika. Ze gooien alles op de grond. Zo. Afrika is netjes, hè? Ik weet niet of je, hoe goed je Afrika kent. Nee, dat was bepaalde landen nog steeds Congo. Ga naar Congo. Ja, maar Congo, come on, wat is Congo? Congo is een... Afrikaan. Ik weet wat ja, Congo maar daar, is. ik zeg niet zo Congo, lang. ja, maar je noemt Congo, ik moet even opkomen voor Congo. Ja. Congo is een land waar mineralen in de grond zitten. Wat gedestabiliseerd wordt door buitenlandse krachten. Nee, wacht even, luister. Door buitenlandse krachten. Apple heeft die grondstoffen nodig die in de grond zitten in Congo. Ja, dus dat land wordt instabiel gehouden. Dus dat land heeft niet de mogelijkheid om zich op te bouwen en te ontwikkelen. Ja, maar dus pas op. Maar dat Congo is dan over Congo. Vanaf de eerste dag van onafhankelijkheid wat ik wil zeggen over Afrika... die mensen in burgeroorlog, nog steeds. Ja, maar luister, hoe komt dat?
Hoe kan dat? Hoe komt dat? Zwarte mensen met zwarte mensen vermoorden elkaar op dat rijkdom. Oké, stop. En dat gebeurt, zoiets heb je ook in Suriname. Even corrigeren, want volgens mij ken je de Afrikaanse geschiedenis. Ik ken de Afrika, ben ik ook Afrika geweest, Luister, dus ik ken de Afrikaanse geschiedenis. Vertel mij de geschiedenis van Congo. Wat je net zei, toch gaat om de rijkdom, maar vandaag zijn ze onafhankelijk, morgen zijn ze al op de... Oh, wacht even. Je zegt net dat ze onderling vechten. Ja, ze vechten onderling. Door de rijkdom. Nee, doordat ze tegen elkaar worden opgezet. Ja, Verdeel en heers. Ja, maar dat gebeurt er overal. Nee, ja, maar we hebben het nu over Congo, niet over overal. Nee, maar... Je vertelt over Congo. Je zegt in Congo is het een puinhoop op de straat. Hoe komt dat? Dat is wat ik je vraag. Omdat die mensen zijn verdrietig. Die mensen genieten niet van dat rijkdom. Dus als die mensen hebben wat gegeten, ze gooien school. Nee. En dat gebeurt er ook in Suriname. Kijk, ze gooien alles. Luister nou, in Suriname gaat het om... Laten we even echt heel met elkaar communiceren. Want we praten nu door elkaar heen en niemand kan het volgen. Wat ik je wil duidelijk maken is dat buitenlandse mogendheden, krachten, Amerika, moet ik het uitspreken, destabiliseert het land, Afrika, Zuid-Amerika, over de hele wereld doen ze dat, omdat ze de grondstoffen nodig hebben. Trump is bezig met het opkopen van stukken grond in Gaza. Wat ik bedoel te zeggen is, je kunt niet zomaar zeggen dat het een puinhoop is in Afrika. Dat mag niet. Je moet het benoemen. Ja, ik je zeg moet het helder gewoon. zijn. Maar als het hier ook een puinhoop zou zijn in Nederland, zou ik het ook zeggen. Nee, maar het is een puinhoop omdat het een puinhoop gemaakt wordt. Nee, Afrika wordt gedestabiliseerd. Vanaf het begin, vanaf het begin, van de onafhankelijkheid van Congo. Vandaag onafhankelijk. Je weet wat de zijn ze al... Luister, de onafhankelijkheid van Congo. Je weet dat Congo een Belgische Belgische, en je weet dat de Belgische koning, dat de Belgen dat land hebben ontwricht. Ze hebben mensen hun handen afgekapt omdat ze niet genoeg rubber hadden afgetapt. Dat ze mensen hebben opgesloten en afgemaakt omdat ze, omdat ze vonden dat ze niet hard genoeg werkt. Dat zijn Belgen geweest. Hè? Dat is koning Leopold. Dat is die witte man, weet je wel, waar mensen zaken mee doen. Die mensen zijn tegen elkaar opgezet. Die zwarte mensen zijn tegen elkaar opgezet. Omdat ze andere lippen hadden, andere neuzen. Je hebt echte leiders nodig. Een echte leider om die mensen bij elkaar te brengen. Blijf even bij... Want ik heb het gevoel dat je de hele tijd probeert te ontsnappen. Ik probeer maar Congo gaat... Ik denk niet dat Congo gaat in de 100 jaar veranderen. Luister, dat is niet mijn punt. Nee, het punt is, ik ga in op het feit dat je zegt dat het een puinhoop is in Congo. En ik probeer toch steeds een puinhoop, hoe het komt. Kijk hoeveel mensen vluchten naar het buurland. Kijk, afgelopen zondag... Laten we echt met elkaar praten. Laten we echt met elkaar praten. Maar je moet eerlijk zijn. Mensen gaan naar Oeganda, een vluchtelingenkamp. En dat land is bijna 50 keer zo groot als Nederland. En die mensen moeten vluchten naar het buitenland om een klein huisje in een tentje gaan overleven. Maar wat bedoel je? Wat is je punt? Maar dat puinhoop in Congo, tot daarom vluchten die mensen naar het buitenland. Maar waarom is het een puinhoop in Congo? Die zwarte mensen vermoorden hun eigen mensen. Waarom denk je dat het is? Om de rijkdom toch? Suriname, en wie wil die rijkdom hebben? Die mensen die vechten. Die mensen dat willen het hebben. Die mensen die vechten. En wie zijn die mensen die vechten? Zijn die mensen die vermoorden elkaar toch? Die mensen Dus waarom vermoorden ze elkaar? Dus je denkt dat de mensen die elkaar vermoorden die grondstof uit de grond halen en dat ze naar de beurs gaan en het daar gaan verkopen? Dat is het. Dus die mensen die daar dat uit de grond halen, die hebben de kennis, de know-how, de infrastructuur. En als ze het uit de grond gehaald hebben, dan weten ze het. Dan gaan die mensen het vermoorden en die mensen dingen stelen. Dat gebeurt er. Oké. Ja, nee. Dat is gewoon de hele dag mogelijk. Nee, maar het is niet een... Nee. Volgens mij gaan we het daar niet over eens worden. Nee hoor. Maar ik zeg het gewoon, ik ben niet de eerste die het zo ziet. Als ik president zou worden, ik zou alle koning, van de hele wereld, ik zou maar één koning moeten hebben op de hele wereld. Maar hier een koning, elk land heeft een koning, elk land dit en dat. Daar heb je te veel verwarring. Dan krijg je dingen macht. Daar heb je te veel verwarring op dit wereld. Je moet maar één koning op dit wereld hebben. Eén koning? Eén koning. Die macht.
Nee. Dus die koning bepaalt alles voor iedereen. Nee, maar je moet één koning hebben maar. En dan die ene koning bepaalt dan ook alles. Nee, niet alles, maar... Ja, maar hij is toch de koning? Hij is toch Als het je hoofd? overal een koning hebt, dat ding brengt ook een beetje verwarring voor veel mensen. Net als je hebt maar één God, toch? Precies zo moet je ook één koning hebben. Ja, maar nou ga je vergelijken met God. Ja, tuurlijk, maar het staat in de Bijbel toch? God zegt het toch? God heeft het gezegd. Ja, jullie krijgen ook valse discipelen. Valse discipelen zijn die valse koningen die zijn bij. Die komen je uitleggen hoe moet je leven. Ik hoor je punt. Ja, het zijn valse discipelen van mij. Oké. God is de belangrijkste persoon in mijn leven. Ik geloof niet in regering, ik geloof niet in politiek. Maar wacht even. Oké. Ik ben christen, ik ben christelijk opgevoed, ik ben christelijk, maar ik zeg God is de belangrijkste persoon. Oké. In mijn leven... Oké, laten we dit afronden dan. Want we zijn rond, we zijn naar God weer. En? Ja. Dus laten we het daar vredelievend houden. En hopen dat mensen de juiste keuze maken volgende week. Oké, mensen gaan veel keuzes maken, maar veel mensen zijn teleurgesteld. Wil je nog mensen groeten? Ja hoor, al die mensen Suriname, ik hoop dat die nieuwe regering iets goeds voor dat land zou doen. Dat die mensen iets een beetje makkelijker kunnen leven in dat land. Een beetje vooruitstreven komen ook in het land. Want die regering zei, iedereen gaat genieten van het rijkdom, dat olie. Want die vrouw heeft beloofd dat iedereen gaat een beetje ook moet ook genieten van het olie wat ze gaan uit de grond halen. We gaan kijken, iedereen wacht erop. Okay. Het hele land wacht erop, maar we gaan kijken, misschien leven die mensen niet meer. Dus toch is dat olie nog niet uit de grond gekomen. We gaan zien wat er gaat gebeuren. We gaan gewoon zien wat er gaat gebeuren. Want altijd positief. Ik hoop dat het 50 jaar onafhankelijkheid verandering in dat land brengen. Ik kijk vaker cultuur tv, ik kijk altijd hoe gaat het met het land, ik ben ook daar geboren, ik wil ook kijken, ik wil mijn land ook zien vooruitkomen. Ja, dus ik kijk vaker naar cultuur tv. Ja, dat land moet vooruitkomen, kijk hoeveel jaar, 50 jaar. Nou moet er ook veel verandering komen toch. Oké, mooi man. We zijn nu bezig, dat land is in ontwikkeling, die mensen moeten het goed hebben daar. Dat land is de 17e rijkste land van Suriname is het 17e rijkste land van de wereld. En dan toch heb je, mensen kunnen niet een huis krijgen, mensen kunnen niet een huis vinden, er wordt weinig huis gebouwd, je krijgt een kleine huisje. Waar haal je 15.000 SRD of €500 voor die mensen? Die zijn nooit naar Europa geweest of Amerika, die mensen hebben geen familie die wat voor hen kunnen helpen. Waar ga je dat geld vandaan om de huur betalen? Die mensen, dat moet de regering aanpakken. Ze maken misbruik van andere mensen. En die mensen moeten gestopt worden. Die moet gestopt worden. Okay. Punt. Ze zijn bloedzuigers. Juist. Ja. Dankjewel. Dankjewel. Cultuur TV. Hey, we zien elkaar hier zo altijd. Oké dan. One love. Bob Marley zegt. Oké dan. One love. Ja. Goedemiddag, we zijn hier zo op de Kruiskade. En we staan hierbij. Sorry, Carelli. Carelli, goedemiddag Carelli. Ik wil het met je hebben over de 29 oktober. De dag waarop er gestemd gaat worden. Ja. Ga je stemmen? Ja. Ik weet alleen nog niet op wie. Maar ik vind het wel belangrijk om mijn stem te gebruiken. Want ze proberen hem overal ter wereld nu af te pakken van ons. Van gewoon de normale mens. Dus ik heb zoiets van iedereen die zijn stem moet gebruiken waar hard voor gevochten is. Eeuwen, jaren geleden, weet ik veel wanneer. Stem gewoon. Ga stemmen. Ja, anders gaat je stem naar de partij die je het minst leuk vindt. Want alle andere stemmen volgens mij, zodra ze overblijven, verdelen ze en geven ze maar weg. Juist. En dan kom je stem bij iemand terecht waar je helemaal niet achter staat. Dus kan je net zo goed eentje kiezen die het dichtst bij jou staat. Juist. Dus dat is mijn redenering erop. Nou, dat vind ik heel fijn om te horen. En ik hoop ook dat er mensen zijn die dit horen, dat je ze aanzet om te gaan stemmen. Ja, ik hoop het ook. Ik hoop het ook. Hè? Ja? Mensen hebben gevochten om een stem uit te mogen brengen. En die stem... Vooral vrouwen. Vroeger mochten we niet eens stemmen. En nu die stem er is, ja. Maak er gebruik van. Juist. Maak er gebruik van. Want ze proberen ze echt af te pakken. Ja? Als ik de wereld rondkijk, proberen ze echt iedereen zijn stem weg te halen. En dus zelf te beslissen wat ze willen doen. Dus, ze willen mensen monddood maken. Dus, ja, dat idee heb ik. Dus ga stemmen. Ja, ga stemmen. Doe. Dankjewel. Ja, alsjeblieft. Dankjewel. Alsjeblieft. Maar dan met dim kwe, de man tak sifo te gwa so nang, ino map safira vijf de man hoor, maar het is wel met de man tak de man, nee maar hij doet niks. Puntje bij paaltje Chirac, ze zijn toch doet toch, hij is weg. Maar ik hoop dat onze Surinamers doen dus maar, want ununa asrafu, mi winstak alasan kombum,
Want mevrouw die Edwin, mevrouw Simons, ze doet het goed. En ik hoop dat het zo doet. En ik hoop, met beetje gaat het doen, met alle blakas makauwang. Ik denk nu dat het hoog tijd is. Dat het gebeurt. Ik hoop, ahoren ze door dat als stemboom, alles maar stemmen. Ik eindelijk met ook kiezen. Onom dat dit goed naar we allemaal zijn Surinamers. Niet akuli of dat. Eenheid. Dat hebben we nog gekomen. Daarom is Holland ook zo ver toch? U wil eenheid. Ik wil eenheid. En we zijn Surinamers. Wij zijn Suriname. Wij moeten die vuist maken. Anders gaan we meer in dat gat. Ja. Ja. En nu? En nu, ik vind het goed. En ik hoop dat mevrouw Simon dat heel zo doorgaat. Hoe ze nou doet. En ik hoop dat iedereen, vooral dit doen dus maar. We hebben verplicht aan die vrouw. Het is niet moeten, we hebben verplicht. We moeten die stappen van die vrouw volgen. Anders gaan we in een diepere gat. Want nu hebben wij de kans. Hè. Nu hebben we kans. Alles staat open. Dus ik hoop dat het goed gaat. En nou go boom. We hopen. Ik hoop het. Ja. Dank u. Wacht, heeft u plannen om te gaan stemmen? Ja, maar er is geen Suriname. Er was een vrouw, maar weet je, ik ben de naam vergeten. Maar als ik nu ga stemmen, ga ik echt voor Wilders gaan. En waarom voor Wilders? Omdat hij kijkt anders dan die anderen. Maar weet u wat Wilders doet? Ja, wie doet niks? Nee, maar weet u wat Wilders doet? Nee, ik zou niet weten, wat doet hij? Maar waarom gaat u dan stemmen op iemand? Omdat ik Wilders de betere vind. Ja, maar u weet niet wat hij doet? Nee, ik weet niet wat, maar hij doet betere dingen dan degene die voor hem was. En wat doet hij dan beter? Bijvoorbeeld, aan mij zit daar kon hij. Kijk, bijvoorbeeld. Ja, kijk, de mensen, ik zeg niet Marokkaan en zo. Maar wij moeten, die mensen wonen dichtbij en wij wonen verder. Dat is ook een probleem. Maar er is ook bijeen. Ja, maar if dat kan komen, de Moroboom. Maar ik wil zo graag Wilders hebben. Want wij zijn dichter bij Wilders dan die bakkeras. Dus u denkt dat wij dichter bij, dus donkere mensen dichter zijn Wilders. Maar waarom denkt u dat? Want Wilders houdt niet van donkere mensen. Ja, Wilders, ja, maar het is geen beter dan Wilders. Wilders houdt niet van donkere mensen. Ja, maar het is geen beter dan Wilders. Oh, ik kan u dus zo 3 opnoemen, hè? Ja, maar u denkt bij 1. Ik denk dat Wilders toch beter is. Dus u denkt dat het goed is dat iemand aan de macht komt die alle buitenlanders het land uit wil hebben? Ja, kijk, hier is Europa, hè. Dus, ja, maar de vraag is, u denkt dat het beter is dat er iemand aan de macht komt die alle donkere mensen het land uit wil hebben? Ja, ieder vecht voor zichzelf. Dat is niet de vraag, hè? Ja. De vraag is, u denkt dat het beter is dat iemand aan de macht komt die alle donkere mensen het land uit wil hebben? Wie is die persoon dan? Wie? Wie is die persoon? Wilders. Ik denk dat hij de beter is, want hij had het ook gezegd, toch, die Marokkanen, min of minder. Ja, maar u vindt dus dat alle Marokkanen het land uit moeten? Ja, kijk, ze zeggen, ik hoef het niet, maar... Nee, maar dat is wat u zegt. Maar, als u op Wilders stemt, dan gaan al die mensen... als mensen zouden zeggen van alle Surinamers... in de jaren 70 zeiden ze van, die Surinamers dit, de Surinamers dat. Al die Surinamers moeten het land uit. Was u het mee? Was u het daarmee eens? Nee, dat vind ik niet eens. Maar dat is precies hetzelfde wat Wilders. Marokkanen. Ja. En niet alle Marokkanen zijn slecht. Oké, er zitten een paar rotte appels tussen. Maar ik heb een heleboel goede Marokkaanse vrienden en vriendinnen. Is waar, en wat u nu zegt, is een klein beetje een belediging. Want dat is alsof u zegt, als het over Surinamers gaat, maar alle Surinamers zijn slecht. Dat geloof ik niet. Nee, het is geen betere. Maar Wilders, ik zou zeggen, als je klaar bent met die Marokkanen, komt hij ook bij ons. Maar bij die donkere mensen. Wat komt hij daar doen? Ja, bijvoorbeeld andere weg kiezen. Wilders is een moeilijk mens, maar op dit moment is het geen betere dan die man. Sorry, maar... Sorry. Echt niet? Echt niet. Nee, het is geen betere. Maar Frans Timmermans van de PvdA? Ja. PvdA heeft zoveel kans gekregen. Nee, ik heb het niet over. Ik heb het over Frans Timmermans van de PvdA. Waarom niet jassen? Ja, bij ons dat ze nou komen, dat opleggen ons Suriname, wij zijn Suriname allemaal. We moeten nu de vuist maken om succes te boeken, want nu is de kans. Kijk, dit land is zo, Suriname is zo stamrijk met alles. Daar woont God in Suriname, maar toch in plaats naar voren gaan ze naar achter. Dat kan ik niet begrijpen.
Het doet pijn. Ik woon hier zo bijna 60 jaar. Ik ben als verstekeling hier gekomen. Stoeman, Mikonja. 1964. Dus je bent als illegaal hier gekomen? Precies. Dan Ja. gaat Wilders u eruit zetten, hè? Maar wat ik daar heb ik. Ik probeer dat. Laten we proberen het vuist te maken. Tegen wat? Tegen wie? Ja, dat we bijeenkomen, dat we succes mogen weten, dat het land beter gaat. Ja, want zo mensen hebben me toch uit aan zo. Is goed, ik ga van door. En ik wens veel succes. Kijk, het belang van stemmen is dat mensen zich realiseren dat ze invloed hebben. Ja. Dus wat ik van jullie wil weten is of jullie gaan stemmen. Ja, ik ga zeker stemmen. Ik ben eigenlijk niet uit waarop, omdat ik niet weet of ik strategisch moet stemmen. Of dat ik moet stemmen bij een partij die mij het meeste aantrekt. Dus dat is het. Ik denk dat gezien de situatie nu het van belang is dat we zorgen dat er een grote, ja, dat er een Eenheid, tegenpool ja. is tegen die hele rechtse beweging die er aan de Ja. hand is. En dat mensen zich realiseren dat er iets gedaan moet worden. Dat onze stem telt. En dat je je stem laat horen. Ja, Want, en dat je je moet bundelen en dat je je moet verenigen. Ja, En dan is een strategische stem wel op zijn plek. ja. Nou, dan is mijn boodschap aan iedereen. Als je niet weet waarop je moet stemmen, stem in ieder geval strategisch. Dan heb je in ieder geval iets gedaan. In ieder geval. Want Ja. als je niet stemt, Dan gaat je stem naar de grootste partij, toch? dankjewel. Ja, dat was hem? Dankjewel. Oh ja, ik moest even nadenken of dat klopte. Ja, klopt. Oké. Heel fijn om met jullie Ja. te praten even. Heel fijn dat jullie bereid waren te praten. Ja. En ik wens jullie een hele fijne dag. Dankjewel. Hetzelfde. Namens Culturo TV, have a nice day. Op uitnodiging van winkelier drink ik een drankje bij Assiertuin. Goed, smaakt goed. Misschien de moeite waard om eens te gaan kijken. Best Kruiskade. Assiertuin. Asseertime op de Westkruiskade. Ja, dat is een nieuwe ervaring. Afkomstig uit Kuwait. Een nieuw initiatief, de eerste in Europa. We hebben het geproefd. En ik ben positief. Asseertime. Ja. Kijkje nemen. Moet je eens doen. Hoe heet u? Oh, Anna. Hallo Anna. Fijn dat we je even mogen spreken. We zijn heel erg benieuwd. Volgende week wordt er gestemd. Ja, Ben je van plan te gaan stemmen? ja, ik weet ook wat ik ga stemmen. Heel fijn. Heel goed. Want dat is dus belangrijk dat mensen Ja. dat doen. Ja. Ik wilde graag weten... Wat ga ik stemmen? Nou ja, dat niet. Want dat is vrij, hè? Dat Ja, bepaal je ja, zelf. ja. Maar dat Oké. je gaat stemmen, daarmee ben ik al heel blij. Ja. Maar hoe heb je dat voorbereid? Heb je je ingelezen? Nee, ik weet het gewoon. Je weet gewoon wat je Ja. gaat stemmen. Ik hoef niks te doen en Wat ik moet er veranderen in Nederland? heb je even. Dat heb je even. Ja. Nee. Want aan de hand van het antwoord, ja, hoe gaat het? Wat is de stand van Nederland? Ja, moeilijk te zeggen nu even zo snel. Er zijn zoveel dingen. Ik weet het even niet. Nou, dan laten we dat. Want Nee, er is er zoveel is er mis. En het gaat bijvoorbeeld de milieuhoax, de stikstofhoax. En Oorlog. ja, oorlog sowieso. Hè. Ze proberen onze oorlog in te rommelen. En ik denk dat jullie het allemaal wel bijna weten ook. En Ja. het waarschijnlijk ook met me eens zijn. En ik ga niet op een van de traditionele partijen stemmen. Want dat doe ik al heel lang niet meer. Ik ga ook niet op Geert Wilders stemmen. Want dat vind ik gecontroleerde oppositie. Ik ga ook niet op Joost Eertmans stemmen.
Ik stem op of Van Haga, Wiebren van Haga, of ik stem op Forum voor Democratie. En sinds ze er zijn, dan stem ik er al. Vroeger was ik Partij voor de Dieren, met toen Marianne Thieme er nog was. Maar die is nu weg en die is een hele rare partij geworden. Dus nou ja, dat eigenlijk. Oké. Maar je hebt er wel over nagedacht, zo te horen. Ja, tuurlijk. Ja, maar vroeger stemde ik natuurlijk PvdA, net als mijn ouders. Maar dat al heel lang niet meer. Sinds de Partij van de Dieren kwam, ben ik dat gaan stemmen. En nu sinds Forum er is, stem ik dat. Ja. En ik weet niet op wie, maar één van hun. Als je maar gaat stemmen. Het lijkt mij dat je gaat stemmen. Laat je stem horen. Want je hebt die stem en gebruik hem. Ja, nou, er zijn ook een hoop mensen die zeggen van nou, die gaan bewust blanco stemmen om te laten zien dat het natuurlijk een heel verouderd systeem is. En dat ik het daar helemaal niet mee eens ben zoals het nu gaat. En dat is ook zo natuurlijk. Maar ja, zolang we dan dit hebben, dan... Je kent de uitspraak, hè? Roeien met de riemen die je hebt. Oké. Want dit is wat we hebben. Ja, nou ja, daarom. En ik ben blij dat je gaat stemmen. Ja, oké. Hey, wil je nog even gedag zeggen tegen iemand? Rotterdam? Nee. Gedag aan iedereen die ik ken. Dankjewel, fijne dag. Die nog ineens voor jou zorgen. Oké, dat willen we wel weten. Ja, waarom zou ik dat doen? Ja, maar Alles wat ik nodig heb zit hier alleen in mijzelf. Ik ga het niet buiten mijzelf zoeken en niemand kan voor mij stemmen dan ikzelf. Ik stem voor mijzelf, mijn gezondheid en alles is voor mezelf. En wat levert dat op? Genoeg, ik ben vrij, ik doe wat ik wil en ik geniet van het leven. En ik krijg alle liefde die ik heb, geef ik terug aan de mensen om me heen. Het is geven en nemen in het leven. Ik ben niet geboren om voor mensen, om voor een bedrijf te gaan werken totdat ik 65 ben en dan val ik dood neer en houden ze mijn geld. Nee, dat doe ik niet. Ik werk voor mezelf. Ik ben mijn eigen imperium aan het opbouwen. Voor iedereen. Voor iedereen. Ik ben geboren om te geven en om te geven. Ja. En zo kan het ook? Wat zei je? En zo kan het ook? Tuurlijk kan het zo. Ja, ik snap niet waarom je voor iemand stemt. Die belooft je de hemel, maar die geeft je geen fuck. Begrijp je? Nee, maar ik doe niet mee aan die shit. Maar je hebt nooit gestemd? Ik heb in het verleden wel gestemd totdat die corona bullshit kwam. Toen zijn mijn ogen open gegaan. Toen dacht ik, no, ik stem op mezelf, man. Als ik niet op mezelf stem, wie gaat er voor mij stemmen? Nou, maar je moet even uitleggen wat je bedoelt met je stemt op jezelf. Je bent jezelf. Er is niemand buiten jouzelf dan jezelf. Jij bent een versie van mij. Dus ik ben een weerspiegel van jou. Dus in het leven is, ik weet niet hoe ik het uit moet leggen, maar het leven is je gegeven. Je moet het zelf mooi maken. Niemand anders kan, als jij iets hebt, veel mensen hebben de neiging als ze iets hebben om de buitenwereld de schuld te geven. Alles wat je doet, doe je allemaal zelf. Alles in het leven is je eigen keus. Niemand geeft jou heb jou gezegd van ja, je moet dit doen, je moet dat doen. Alles doe je zelf. Alles in het leven doe je zelf. Maar in de politiek, wie vertegenwoordigt jou daar? Niemand. Ik vertegenwoordig mezelf. Je vertegenwoordigt jezelf? Vertegenwoordigen. Niemand hoeft mij te vertegenwoordigen. In de politiek? Maar ik doe niet aan politiek. Ik stem voor niemand. Oké. Maar als ik dan vragen mag, hoe draait de wereld dan? De wereld draait in mij. De wereld draait in mij. Deze Matrix, dat doe ik niet aan mee. Oh. We zijn allemaal poppetjes van, wij zijn allemaal, hoe zeg je, moderne slaven. Je staat op om een bepaalde tijd, je gaat naar bed om een bepaalde tijd. Je hebt een huis die je waarschijnlijk hebt gekocht. Die betaal je, je woont er nog en je werkt alleen om dingen te betalen. Waarom? Nee man, ik stem echt op mezelf, sorry. Ik ga er vandoor. Hey, fijne dag hè? Goedemiddag. We zijn op de Westkruiskade en ik spreek met... Julia. Hallo Julia. Hoi. Wij zijn van Cultura TV en we zijn heel erg benieuwd of je volgende week woensdag gaat stemmen. Dat was ik wel van plan. En ja. Dat is heel fijn om te horen. En hoe heb je je voorbereid op het stemmen? Ja, ik volg wat dingen op Instagram, wat partijen daar een beetje in de gaten gehouden. Ik heb wat partijprogramma's een beetje globaal doorgelezen. Stemwijzer gedaan. Ja, dus zodoende. Is de stemwijzer, komt het overeen met wat jij zelf had gedacht? Ja, sommige partijen wel, sommige partijen niet. Ik kom een beetje zo altijd ergens uit waar niet één partij zit. Dus het blijft altijd een beetje moeilijk kiezen. Ja? Ja. En wat vind je het moeilijkste? Oh, dat er geen enkele partij is die het echt helemaal zo heeft zoals ik. Die de volledige lading dekt? Ja, precies. Van dat waar jij voor staat? Ja, exact, ja.
En, en hoe zou die partij er dan uitzien? Oh, moeilijke vraag. Ja, er zijn zoveel politieke punten. Maar ik vind een beetje middenprogressief vind ik altijd wel een mooie hoek om in te stemmen. Ja, ja. Maar en wat zijn dan de punten waarvan jij denkt van nou, die zou ik graag... Ik vind het belangrijk dat het economisch goed gaat met het land. Maar ik vind klimaat ook een hele belangrijke pijler. Maar ja, het is natuurlijk best moeilijk als je klimaat goed wil helpen in de politiek. Dan gaat het vaak ten koste van geld en is dat best duur. Dus er zijn weinig partijen die daarin echt op dezelfde lijn zitten als ik dat zou willen. Ja. En mensenrechten, weegt dat zwaar? Ja, zeker. Ja, vind ik heel belangrijk. Ja, want als je dan kijkt naar de programma's, de partijprogramma's van heel veel partijen die dan een heel eigenlijk halfslachtig standpunt innemen ten opzichte van bijvoorbeeld Gaza. Ja. Dat je denkt, maar iets wat overduidelijk een genocide is, dat wordt dan ontkend. Maar zo'n partij, wat stel nou dat zo'n partij wel volledig voldoet aan jouw wensen? Nou, dan voldoet het denk ik niet volledig aan mijn wensen, want ik vind mensenrechten heel belangrijk. Dus mensenrechten weegt zwaarder dan economisch belang? Ja, ik denk in de basis vind ik het belangrijk dat ieder mens als mens gezien wordt. En wat er verder economisch dan gebeurt, kan me weinig interesseren. Oké, heel goed. Ja. Heel goed. Hey, en jij woont hier, mag ik vragen? Ja, ik woon hier om de hoek. Je bent Rotterdamse, gegroeid hier zo. En je woont hier zo. Ben je gelukkig hier? Ja, zeker. Ja? En hoe uit dat geluk zich? Oh ja, ik hou gewoon van Rotterdam. Super mooie stad. Je bent Rotterdam, ja, oké. Altijd wat te beleven, ja, superleuk. Je denkt dat je altijd hier zal blijven? Ja, ik denk voorlopig nog wel. Misschien dat ik ooit een beetje wat buiten de stad verhuis, maar voorlopig nog wel hier. Ja. Dankjewel voor dit fijne gesprek. Ja, ook bedankt. En dankjewel voor het stemmen. Ja, ga ik doen. Jullie ook. Oké, 4 uur. Hey, we zijn bij Ronnie. Goedemiddag meneer. Goedemiddag, hoe is het dan zo vandaag? Ook goed. Ja? Zonnetje schijnt. Ja? Je hebt al gemerkt, buiten hebben ze helemaal opengebroken. Het lijkt alsof Gaza in de buurt is gekomen met die open gat. Maar het gaat goed, gaat zijn gangetje. Spannend, zo'n week voor de verkiezingen? Zeker weten, ik ben me ook daarop aan het voorbereiden. Ja. Want eerlijk gezegd, ik heb het een paar jaar heb ik het overgeslagen. Maar toen had je een ander soort manier van partijen die mensen gingen motiveren. Het ging op een andere level. Ja, ja. En nu vandaag aan de dag zie je dat het bijna een gevecht is geworden onder de voorzitters van partijen. Ja, ja, ja. Weet je? En dan op een gegeven moment dan word je toch met neus op de feiten gedrukt. Dat als je niet stemt, dan gaat het in verkeerde handen. En dan kunnen er allerlei gekke dingen gebeuren. Je ziet wat er allemaal om je heen gebeurt. Dus hier kunnen er ook gekken opstaan. Dus dan moet je doelgericht zeg maar een keuze maken. Nou ja, dus je vindt het wel belangrijk om je stem te laten horen en om mee te kunnen bepalen in wat er gaat gebeuren. Oh ja, zeker. Zeker. Ik ben er vroeger anders mee omgegaan, maar ik heb in de loop der tijden dat dingen zijn gaan veranderen, mensen zijn veranderd, mensen zijn wat harder geworden. En uiteindelijk dan moet je keuze gaan maken om uiteindelijk zeg maar bepaalde dingen, bepaalde zekerheden zeg maar vast te leggen. Ja, ja, want je noemt dat mensen verhard zijn. En die verharding komt voornamelijk uit de politiek. Ja, die geven de foute voorbeeld. En dan als dat allemaal daar binnen de kamers kan gebeuren, nou ja, kijk, daar moet je niet gek op kijken dat het publiek buiten het ook overneemt. Want we zijn kuddedieren, hè? We kopiëren gauw. Weet je? En dan als je dat ziet, dan moet je nu voor je stem gaan en zeggen van dat ik kies voor zo iemand, om die persoon die geeft me een bepaald gevoel, dat die rust in de tent kan brengen. En dan ga ik mijn stem daarop uitbrengen. Ja, en dan hopen dat de politici hun gedrag gaan aanpassen of in ieder geval zich realiseren dat ze een voorbeeldfunctie hebben. Oh ja, dat zeker. Kijk, en daarom ben ik heel kritisch daarop om die keuze te maken. Want er moet echt iemand die de waarde verdient om opgestemd te worden. En dan tot vorige week was ik nog een beetje een vliegende kip, zwevende kip.
Weet je, maar naarmate de dagen naderen, dan word ik steeds bewuster. En dan ga ik ook meer opletten van wie spreekt me aan, wie zorgt voor een bepaalde rust, wie praat bijna universele taal, zodat iedereen het kan begrijpen en verstaan. Weet je, en dan ga ik op de dag van stemmen, dan ga ik bewuste keuze maken. Oké, en zijn er items die voor u belangrijk zijn, waarvan u vindt dat die hoog in de vaandel staan bij de partij? Nou kijk, ik heb altijd, ik was niet echt een trouwe politiek volger, maar uiteindelijk ben ik door de loop der tijd, want je moet leren van fouten. Hè? En dan heb ik bepaalde dingen gezien, bepaalde dingen ervaren, waarvan ik geconstateerd heb van dat je je stem niet verloren moet laten gaan. Zet het op iemand neer die je een beetje gevolgd hebt en die een beetje jouw taal spreekt. Of bijna een universele taal, want die moet niet zo egoïstisch zijn om te zeggen dat het mijn taal is. Het moet een taal zijn wat een heel breed publiek kan volgen. En die een bepaalde rust in kan vinden. Weet je? En dan ga ik mijn stem daarop uitbrengen en dan kijken nadat de stemmen zijn geteld van wat acties zullen zijn van de partijleiders. Ja, en dan hopen dat het partijprogramma wordt uitgevoerd. En dat het niet ineens aan de kant wordt geschoven en dat er een plan B tevoorschijn komt. Ja, maar ik denk dat er altijd een risico aan vasthangt. Hè? Want je bent er ook van bewust van dat er niet alleen erover bepaald wordt. Daarom gaan ze zeg maar, samenwerkingen aan met verschillende partijen. En dan kan de een de verschil gaan maken, goed of slecht. Ja. Weet je, daar ben je wel van bewust. Maar je moet het risico durven nemen om het taal wat een bepaald leider spreekt. Ja. En daarvoor ga ik gaan dit jaar. En nu de politiek, want in Nederland wordt er binnenkort gestemd. In Suriname is al een tijdje geleden gestemd. Bijvoorbeeld wat er nu in Suriname speelt, bent u een beetje op de hoogte van wat er daar speelt op dit moment? Heel lichtjes, puur vanwege dat bepaalde dingen afgelopen tijd mijn aandacht nam. Hoe gaat het tegen het einde van het jaar, dus daar ben je zo dusdanig bezig met je bedrijf. Maar af en toe als ik op bed lig, dan toets ik even en dan volg ik even wat nieuws. Ook met zeg maar, de zaken van Suriname, van wat er allemaal daartoe gebeurt. Want nu is het spannend en nu wordt de druk opgevoerd. Vanuit alle kanten. Dus mevrouw Simon die krijgt het niet makkelijk. Maar ik denk dat ze wel mans genoeg is om dat allemaal daartegen aan te vechten. En heeft u het gevolgd van de heer Abrams, die gepleit heeft voor gratie van de veroordeelden van de decembermoorden? Ik had een stukje daarvan opgepikt. Maar kijk, ik denk dat je ten alle tijden en vooral voor mevrouw Simon, dan denk ik dat ze voor een heel moeilijke taak staat nu. Want zij is de persoon die nu de leiding moet gaan geven. En dan moet je geen stappen of keuze gaan maken waardoor je in een slechte daglicht komt te staan. Dus ik denk dat ze een goed onderzoek daarover zouden moeten doen en zo eerlijk mogelijk dingen afhandelen. En dan kijken waar heeft die persoon recht op of waar heeft die persoon geen recht op. Maar ik denk dat er grondig onderzoeken gedaan moeten worden om zo eerlijk mogelijk proces te voeren. Ja, want zo'n vraag wordt dan voorgelegd aan de minister-president, terwijl het vonnis is uitgesproken door een rechter. Dus dan zou de bevoegdheid van de rechter worden overgenomen door de minister-president, die dan zich boven de wet stelt en gaat bepalen welke vonnissen teniet worden verklaard en welke niet. En dus dat is iets wat ik me afvraag. Is dat wettelijk haalbaar om als president een gratie te verlenen aan personen die door een rechter een vonnis opgelegd is? Dus dat is een vraag die ik mezelf dan stel als ik dat dan zo volg. Dan denk ik van, ja, er worden dingen geroepen, maar ik weet niet of dat haalbaar is. En ik weet ook niet of dat zoiets binnen de wet past. Ik weet niet of u daarover nagedacht heeft, maar dat is iets wat mij dus de laatste tijd een beetje bezig tussen dat woorden. Ja, kijk, ik ga ervan uit, vanwege mevrouw Simons, haar positie, waar ze nu in zit, denk ik dat ze het goed te raden moet nemen, zodat het niet schadelijk is voor haar positie waar ze in staat. Dus er moet heel grondig onderzoek gedaan worden. Ja, en wat u zegt natuurlijk, de nabestaanden,
zeker niet uit het oog verliezen. Nee, zeker niet. Want je weet dat je nu met mensen te maken hebt en waar enorme emoties eromheen hangt. En dan moet je het zo goed mogelijk, want je moet nu voor alle partijen gaan denken. Nu, haar positie waar ze nu in zit, moet ze voor alle partijen gaan denken nu. Voor de nabestaanden, voor de mensen die berecht zijn en voor zichzelf en voor de gemeenschap. Dus het is een heel breed scala van dingen waar je rekening nu mee moet gaan houden. Dus ik zou een grondig onderzoek doen om te voorkomen dat je niet de foute keuze maakt. Kan ze geen misstap veroorloven? Ja. Ik hoop het, want ze heeft goede intenties, denk ik, voor wat ik zie en wat ik hoor. Zijn de intenties wel goed om een bepaalde verandering in het land te brengen. En dan moet ze niet, want nu moet je sowieso vanuit gaan van dat je hebt nu een positie waar er heel hoop op hadden gewacht om dat te kunnen krijgen. En als het, zeg maar, de keuze gemaakt is door de gemeenschap naar jou toe, dan moet je ook van bewust zijn dat er heel hoop op je afgevuurd gaat worden. Enkel maar om je te beschadigen, zodat zeg maar, hun doelen kunnen bereiken. En daar moet je heel goed over nadenken. Ja, want het tijdstip, daar stel ik me ook vragen bij. Hè? Waardoor, het is eind oktober, november staat voor de deur. Dus december volgt daar heel strak op. Dus het zal alleen maar erger worden naarmate de datum nadert waarop dat hele, die ramp herdacht zal gaan worden. Dus, dat is volgende maand, hè? Ja, dat is volgende maand, dus hè? dan denk ik van het is ook wel strategisch. Oh ja, daar is goed over nagedacht. Wanneer mevrouw Simon misschien ligt te slapen, liggen anderen wakker om bepaalde dingen te bedenken van hoe zullen we dat pakken op een of andere manier. En dan moet je super voorzichtig zijn. Goed over dingen nadenken voordat je bepaalde keuze maakt, zodat je op lange termijn geen schade berokkent. Ja. En het aanstaande bezoek van de koning van Nederland aan Suriname. Het is 50 jaar onafhankelijkheid. De koning komt in december, niet in november. Dus het komt na die dag. Zijn bezoek. Hoe ziet u dat? Is dat geoorloofd? Is dat gepast? Is dat in het kader van de opvolging, de volgende stap na de excuses die gemaakt zijn? Is dat iets? Komt hij iets brengen? Nou, kijk, voor mezelf denk ik, de manier hoe ik in het leven sta, vind ik het alleen maar een goede stap, goede keuze wat gemaakt wordt. Dat je dit soort landen, zeg maar, niet een bepaald kloof tussen gaat opbouwen. Want we hebben elkaar nodig. Het is en je moet niet vergeten van dat Suriname zit nu op een of andere manier in de lift, want er komt geld en waar geld komt, dan zijn er altijd mensen om je heen die van mee willen profiteren en daar bedenken ze van alles. Dus ik denk dat je kan er alleen maar voordelen aan hebben, maar je moet goed overwegen nemen. Het is een partij, het zijn verschillende partijen, het zijn een club van mensen die zich nu moeten gaan voorbereiden van wat voor kant willen we op met SU. En dan moet je alle mogelijkheden die ten voordele zijn voor het land, voor de gemeenschap, moet je op een goede manier proberen aan te pakken, zodat je een goede munt uitslaat. Ja, want kijk, dat bezoek brengt veel met zich mee natuurlijk. Hè. De koning komt niet alleen. Er is altijd een economisch belang. Ja, zeker. Er komen mensen met de koning mee. Ja. Zoals je zelf al zegt, Suriname zit in de lift. Er valt iets te halen. Ik hoop dat de heren en dames en heren die zich in de regering bevinden op dit moment zich daarvan bewust zijn en alert zijn op dat soort zaken. Ja. Dat ze dus zich realiseren dat er iets te halen valt in Suriname. Ja. Nou, ik denk dat ze communiceren tot een heel goed prioriteit moeten stellen. Zodat je goed over dingen communiceert om het meest ergste te voorkomen of het meest commerciële stuk eruit te halen. En dan denk ik dat als ze van dit soort stappen en keuzes moeten ze goed gebruik maken. Want de media komt langs en dan is het van overal ter wereld komen ze langs. Puur omdat ze weten van wat nu gaande is in Suriname. En dat er nu grote koppen van mensen die posities hebben, die macht hebben, die nu Suriname willen bezoeken, dat je uiteindelijk wel goed over nadenkt, goed helemaal uitpraat, zodat je het maximale, dus je moet eigenlijk met dezelfde munt moet je proberen te betalen. En dat was het economische deel. Er is ook een emotionele kant aan het verhaal.
Want de trauma, de wonden, de pijn van het verleden, daar is, door dat helingsproces is ingezet. Er zijn beloftes gedaan, er zijn uitspraken, er zijn excuses gemaakt. Maar wat zou er nog meer moeten gebeuren? Want excuses, dat is een begin. Er was sprake van, oké, er zijn excuses gemaakt en we gaan in de toekomst kijken hoe we verder gaan. Hoe ziet u dat voor zich? Nou kijk, weet je wat het is? Dan kijk ik het kleinschalig, kijk ik naar mezelf en naar mijn omgeving. En dan denk ik van dat als die witte man ervan bewust was van wat hij allemaal aangericht had, soms weten mensen niet wat te doen. Het is achteraf. En soms hoef je ze bijna zelf niet te proberen uit te leggen, want ze gaan op een andere manier naar je kijken. Je probeert zeg maar onderste uit de kant te halen, je wil ervan profiteren. Maar het emotionele stuk is een van de meest belangrijkste. En ik denk dat wij dat als mensen van kleur, dezelfde soort mensen, we weten wat bij die speelt, we weten wat bij die ander speelt. Dus het is altijd goed om heel goed en heel diep gesprekken met elkaar te voeren. Want wij weten waar de pijn ligt. Wij weten, emotioneel weten we waar de pijn ligt. Die witte man die weet dat niet. Weet je? Want ze hebben het aangericht en dit zijn kinderen van vorige mensen die zeg maar, dit allemaal aangericht hadden. Dus die witte jongens van tegenwoordig die vragen zich ook af van wat gebeurt er nou? Wat hebben we nou gedaan? Puur omdat ze niet weten van hoe het emotionele stuk werkt. Dat jouw emotionele stuk die gaat jou vormen. Die gaat zorgen dat je op een andere manier gaat denken. Op een andere manier naar je gemeenschap gaat kijken. En dat stuk denk ik dat we het zelf ervaren. Dus we onder elkaar als Surinamers onder elkaar. Die zouden al heel goed en heel open daarover moeten praten. Om uiteindelijk te weten van dat hoe moeten we dit soort stuk trauma die steeds overdraagbaar is. Hoe zouden we dit moeten aanpakken? Is het door communiceren? Is het door bidden? Is het door... Je moet uiteindelijk nu gaan zoeken van dat wat moet je doen? Hoe moet je het doen? En die weet maar moet je eigenlijk... Ja, die weet amper wat hij aangericht heeft. En dan, het is goed om die gesprekken ook mee te voeren, want ik denk dat ze ook bepaalde dingen in zichzelf kwijt zijn geraakt. Maar hoe ga je dat bereiken? Puur door praten en dan communiceren en dan uiteindelijk kijken van dat, waar komen we uit? Wat zijn dingen die steeds een soort van kopieergedrag veroorzaken? Want als het een soort van kopieergedrag is, dan ben je ervan bewust van dat het iets is wat veel dieper ligt. Want dan komt het steeds weer omhoog. Het komt steeds weer omhoog. En uiteindelijk kan het jou gaan frustreren. Puur omdat je niet weet waar het gedrag vandaan komt. En iemand die discrimineert, je kan wel tegen die persoon gaan zeggen van dat je bent een racist. Maar die persoon die is hoe die in elkaar zit. En dan die is er zelf niet van bewust dat hij een racist is. Puur omdat het heel diep ligt. Je moet gaan onderzoeken van hoe zit het? Wat moeten we doen? En hoe gaan we het proberen aan te pakken? Financieel kan je niet afkopen. Je kan wel een stukje geld geven als een stukje voldoening om te laten zien van kijk, we voelen ons schuldig, dus we hebben dit ervoor over. Maar dan haal je het emotionele stuk nog niet eruit. Het emotionele stuk ga je erover moeten praten. Openlijk, je gaat bijna met de billen bloot moeten gaan van dat we zijn ervan bewust van wat er allemaal veroorzaakt. Maar we zijn ook ervan bewust van wat zo'n onderdruk met jou als mens kan doen. Simpele voorbeeld, als iemand in de gevangenis zit, 20, 30 jaar. Wanneer die komt, moet hij weer gaan aanpassen in de maatschappij. Zijn manier van denken, zijn manier van gedrag moet weer aangepakt worden. Hij gaat onder een soort van begeleiding. Laat staan als je 300, 400, 500 jaar onder druk hebt geleefd. Het heeft heel je identiteit veranderd. En dan kan je jezelf gaan afvragen waar komt een bepaald gedrag vandaan. Je gaat er niet achter kunnen komen. Alleen diepgaand onderzoek, open en bloot gesprekken voeren. En de bereidheid van de andere partij om eerlijk naar zichzelf te kijken. Ja, zeker. Zeker. Dus het is een heel gedragsaanpassing. Wat je eigenlijk zou moeten doen, maar je moet er eerst van bewust zijn. Van dat de oorzaak kan zijn dat jou veranderd heeft. En wanneer je dat weet, wanneer je dat ontdekt hebt na bepaalde onderzoeken die je gedaan hebt, dan ga je een manier moeten vinden om het aan te pakken. En dat kan misschien op een hele simpele manier. Eerlijkheid kan soms emoties losmaken. Dat mensen emotioneel zeg maar, vrijkomen. En dan als je dat ontdekt hebt, kijk, dan kan je heel hoop problemen van mensen, gedrag van bepaalde mensen, kan je dat verklaren. Juist, ja. Het ligt heel erg diep. Ja, het is onderhuids, hè? Ja, het is onderhuids. Maar geloven we dat onderhuids, dat soort dingen jouw gedrag kunnen bepalen? Je moet daar eerst in geloven om uiteindelijk bewust van te kunnen zijn van dat het kan onderhuids gaan spelen. Dus uiteindelijk zullen we een manier moeten zoeken en moeten vinden van hoe gaan we dit aanpakken? Gaan we het vanaf kinds af gaan we dat proberen aan te pakken? Zodat je een plant weer in vorm brengt.
Of ga je iets aanpakken, een boom die daar zo staat, die volgroeid is, ga je dat proberen te buigen, andere richting op, het gaat je niet meer lukken. Dus dan zou je het van kleins af al moeten beginnen met een bepaald denkniveau, om uiteindelijk te weten van dat dit gaat dat mens vormen en uiteindelijk heb je een totaal andere gemeenschap. En zoiets ligt natuurlijk ook in handen van de opvoeders, van ouders, van de regering in Suriname zou bijvoorbeeld ook een rol kunnen spelen in dit geheel. Alle partijen die invloed hebben op het gedrag van de mens en een bepaalde verantwoordelijkheid hebben van de mens, van je gemeenschap, die zou de koppen bij elkaar moeten steken om te zeggen van dat we hebben zo'n beetje een beeld van waar het zit, hoe het zit en hoe we het zouden moeten aanpakken. Kijk, en als dat er is, dan denk ik dat je mensen kan veranderen, je kan je gemeenschap veranderen. Oké, Suriname. Even terug naar Nederland. Het is inmiddels bijna een maand geleden dat de 15-jarige Surinaamse jongen door een agent in Capelle aan de IJssel is neergeschoten. De aandacht ebt daarvan een beetje weg. En vroeg me af hoe jij tegen dit geheel aankijkt. Kijk, ik heb het ook wel gevolgd hoor, dat die jonge man hebben neergeschoten. Het zijn problemen die uit de gemeenschap komen. Kijk, voor mijzelf zeg ik van dat als je dit soort gedrag ziet bij een kind, dan kan je bijna al zo een beetje voorspellen van wat de thuisbasis is. Want als je een goede thuisbasis hebt, opvoeding die vormt de mens. En vandaag aan de dag is de opvoeding zo zwak geworden. Ook door de toppers, de jongens die bovenop zitten, de regering, al dat soort mensen. Die hebben ook deels voor gezorgd dat de opvoeding van gemeenschap, van gezinnen, die zijn ook enorm verzwakt. Want ze hebben allerlei mogelijkheden bedacht. Van dat je hoeft maar een tikkie te krijgen van je moeder of van je vader. Heb je een telefoonnummer waar je al naartoe kan bellen. En dan komen ze je zo daar weghalen. Maar ze merken zelf van dat al de mogelijkheden die ze gecreëerd hebben, dat het vandaag aan de dag bijna niks voorstelt. Het maakt de situatie alleen maar erger. Ja. Weet je, dus dan, ik denk dat ze gewoon over dingen goed over moeten gaan nadenken. Van waar zijn we mee bezig? Wat zouden we moeten doen? Uiteindelijk om de totale gemeenschap een bepaalde richting op te duwen. En dat is denk ik de grootste probleem wereldwijd. Maar in Nederland is dat een van de grootste problemen. Dat ze niet weten waar ze daarmee naartoe moeten. Want deels, soms kan je dingen doen als mens of als regering of als een partij die enorm veel invloed heeft. Die kunnen soms keuzes maken wat op lange termijn alleen maar voor narigheden zorgt. Ja, want als je bijvoorbeeld in het verleden is alle jeugdhonken zijn bijvoorbeeld gesloten. Alle plekken waar jongeren naartoe konden zijn gesloten. Alle plekken waar onder de 15-jarige jongeren zijn wegbezuinigd. Dan komen mensen op straat, ze gaan zwerven. Dus het beleid heeft consequenties. Het heeft zijn effect. Hè? We staan daar niet bij stil, maar het zijn dingen keuzes die ze maken, waarvan op lange termijn dat het een ander soort van resultaat neerzet onder de mens. Ja. Vaak negatief. Kijk, een simpele voorbeeld. Kijk maar naar internet. Internet was leuk. Het maakt de wereld kleiner, maakt de maatschappij kleiner. We kunnen beter met elkaar communiceren, we kunnen beter link met elkaar leggen. Maar uiteindelijk heeft het alleen maar voor narigheid gezorgd, grotendeels. Ja. Want als je ziet, die heeft situaties ongrijpbaar gemaakt door criminaliteit. Ja. Alles is in handbereik voor kinderen. Je kan je kind naar bed sturen, denk je dat hij ligt te slapen. Nou, is hij bezig op internet om allerlei gekke dingen op te zoeken. Ja, ja. En ziektes, wat het allemaal met zich meebrengt, zo worden slechtziend. Ja. Hebben ze pas ontdekt. Weet je, dus uiteindelijk soms kan je dingen gaan uitvinden en denken van dat dit is zeg maar hoe het moet gaan werken, dit is de topic. Maar uit lange termijn dan gaat het bepalen van dat altijd de goede keuze is geweest of niet. En zover kunnen wij mensen niet denken. Maar dus als ik het goed begrijp, zou u dus wel willen dat zoiets gereguleerd wordt? Bijvoorbeeld, er zijn nu wetten in de maak om bijvoorbeeld mobieltjes voor kinderen onder de 15 te verbieden. Mobieltjes te verbieden in de klas of scholen zelfs. Kijk, als je ziet van wat voor schadelijke effect het allemaal heeft op onze jeugd, dan denk ik dat ze dat ook als aandachtspunt zouden moeten nemen.
de effecten van internet, van wat het doet met de toekomst van onze jeugd. Want die zijn onze toekomst. Maar als ze al een beetje beginnen te kwakkelen, de oog, lichamelijk, hart en een hele hoop belangrijke zaken die gaan achteruit, dan weet je van dat je reden hebt om stil te staan en te denken van dat, wat moeten we nu gaan doen om uiteindelijk het ergste te voorkomen. En als ik dit terugkoppel naar die 15-jarige jongen die is neergeschoten, hoe verhoudt zich zijn dood tot deze maatschappij? Want hij is 15 jaar. Ja. Hij loopt op straat. Ja. Hij steelt een fatbike. Ja. Ja. Hij loopt weg van een agent. Wordt in zijn rug geschoten. In hoeverre is zo'n actie te verantwoorden? Ja, kijk, maar dan het weerspiegelt eigenlijk waar de maatschappij eigenlijk naartoe gaat. Hoe de druk zeg maar, hoog is voor de maatschappij, voor de gemeenschap. Want als je ziet wat een politie doet, die eigenlijk een bepaalde scholing heeft gehad, die op voorbereid is om de maatschappij, de gemeenschap te dienen, dat ze nog zo'n grove fout maken. Je weet het niet als het een speelpistool is. Je bent er wel van bewust dat het een tiener is, een kind. En dat je toch zo gericht gaat schieten, want je zou ook op zijn been kunnen schieten. In de rug? Of in de rug. En dan schiet je die persoon die vandaag aan de dag niks meer kan vertellen. Het is een hele trieste gebeuren, maar het vertelt eigenlijk waar de maatschappij naartoe gaat. Dus dan zouden ze eigenlijk erbij stil moeten staan en denken van dat, wat moeten we nu gaan doen om al dit soort acties te voorkomen. Amerika is een voorbeeld geweest, is het tientallen keren gebeurd. En dat is een van de meest keiharde maatschappij. Als je ziet wat uit voort is gevloeid, kijk maar wat meneer Trump doet allemaal. Dus dan denk ik dat om het ergste te voorkomen, dan zouden ze bepaalde keuze moeten maken om beter met elkaar te gaan communiceren. Zodat dingen duidelijk, transparant worden. Om bewust te zijn van dat, wat zijn de eerste stappen die we moeten zetten. Druk bij de mensen, financiële druk. Want het is een en al een dusdanige financiële, economisch maatschappij geworden. Mensen denken alleen maar daaraan. Jongeren die denken alleen maar daaraan. Puur omdat we het ook enkel maar daarover hebben. We praten niet meer over dat menselijke stuk, die menselijke waarden. Dingen die belangrijk zijn, wat eigenlijk voor de duurzaamheid kan zorgen. Dat op lange termijn dat mensen daarvan kunnen genieten en ervan rustig kunnen leven. Maar daar geven ze bijna geen aandacht aan. Ze zijn alleen maar met economie bezig. En uit economie dan krijg je andere frustraties. En vanuit het oogpunt van aandacht, de aandacht voor dit item, voor dit geval, voor deze moord, is volledig verdwenen uit de media. Dit zijn ze zo weer vergeten. Maar dat vind ik het zorgelijke eraan. Ja, dit zijn ze zo vergeten en dan maken ze er geen huiswerk van om te gaan zitten denken van hoe kunnen we dit voorkomen. Dus uiteindelijk, het klinkt heel vervelend, maar vandaag aan de dag in deze maatschappij, als je een kleurtje hebt, heb je een probleem. Als je donker bent, dan heb je een probleem. Ze vinden het niet de moeite waard om te lang bij stil te staan. Alles gaat door, dus je bent gewoon een nummer. Dus, maar uiteindelijk denk ik dat je toch als gemeenschap de koppen bij elkaar zouden moeten steken om te zeggen van dat dit moeten we voorkomen. Maar wat moeten we doen? En dan uiteindelijk als je professionele hulp nodig hebt, dan zou je dan kunnen aankloppen. Want dan, ze geven zo een beetje geld of ze geven je een ruimte van dat zoek het daar maar even uit. Dat zijn de witte jongens die denken van zoek het daar maar uit, want wij kunnen het niet volgen. Maar dan kan je zeg maar het ergste proberen te voorkomen, want uiteindelijk draait het meer om onze jongeren. Dus onze toekomst. En dan als je dit allemaal wil aanpakken, dan moet je het aandacht gaan geven. Zijn er organisaties die dit soort zaken aanpakken? Voor zover ik weet zijn er in Rotterdam-Zuid wel organisaties die zich voornamelijk met jongerenproblemen, specifiek jongeren bezighouden. Ik denk dat er wel genoeg partijen zullen zijn die met jongeren bezig zijn. Want jongeren veroorzaken vandaag aan de dag de meeste problemen. Maar dat komt ook ergens vandaan. Als we enkel maar naar onze generatie kijken van hoe wij het hebben gehad hier zo. Er waren genoeg voetbalclubs. Er was genoeg creatieve ruimtes waar je kon gaan ontspannen. Want in zo'n maatschappij, laten we erbij stilstaan, je zit in een maatschappij wat dusdanig druk voor je kan opvoeren. Je hebt geen andere mogelijkheden. Je hebt geen natuur waar je wat gezonde zuurstof kan gaan halen. Je hebt geen recreatiezalen waar je een beetje lekker kan gaan ontspannen. En in dit soort maatschappij is ontspanning broodnodig. Ja. En als je dat niet kan doen om te ontladen, dan ga je zien van dat het in je hoofd gaat zitten. En dan kunnen er hele gekke dingen gebeuren. En vandaag aan de dag merken we dat. De gekste dingen die gebeuren vandaag aan de dag. Dat je jezelf afvraagt van hoe kan dat? Hoe kan een normaal mens dit soort dingen gaan doen? Nou,
het lichaam en geest, als die verwaard zijn, dan kan je de meest gekste dingen doen. Kan je zelf, je buurvrouw, die kan je zo in een stukje snijden wat jou zeg maar, gedreven wordt. En dat is niet nodig. Maar je moet het wel aandacht geven. Aandacht. Ja, aandacht is het meest belangrijkste. Communiceren, praten en ervan bewust zijn in wat voor maatschappij je leeft. Want als je ervan bewust bent in wat voor maatschappij je leeft, dan zou je zo een beetje moeten weten van wat nodig is. Want je lichaam die geeft ook bepaalde seinen. Je lichaam die geeft seinen. Lichaam en geest die geeft seinen. Maar je moet het ook aandacht geven. Want als je het niet doet, dan krijg je die seinen. Je doet er niks mee. Uiteindelijk pas wanneer zeg maar, de klappen zijn gevallen, dan ga je zitten denken van oh shit, wat is er nou gebeurd? Maar dan kan je niet meer achterhalen. Je moet naar je lichaam luisteren. En naar je gemeenschap luisteren. Goed met elkaar communiceren. Dan kan je heel hoop voorkomen. Aandacht. Komende week zeker aandacht op de stemming. Op die stembus. Ja. En je aandacht even nu gericht op de stembus. Ja, zeker. Dat ga ik zeker doen. Na x aantal jaren heb ik besloten om het te gaan doen. Want het wordt te grimmerig binnen de Kamer. Ik volg het elke avond. En dan vraag ik me eigen soms af van... zitten jullie daar meer voor eigen belangen? Of zitten jullie daar voor de gemeenschappelijk belang? En dan als je dat soort vragen gaat stellen, dan moet je ook gelijk naar jezelf luisteren en zeggen van dat ik moet nu gaan opstaan. Het is wel een eenling, je bent eenling, maar je bent ervan bewust van dat hoe meer eenlingen opstaan om een bepaalde keuze te maken, dat je de kans kan verkleinen om gekke dingen te laten gebeuren. Oké, dan. Dankjewel. Jo. Dankjewel. Graag gedaan. Fijn gesprek. Ja. Goedemiddag. Goedemiddag. Dennis Rutsch, Cultuur TV. Ja. Fijn dat ik je even mag spreken. Er zijn een paar dingen die ik heel erg wil weten. Volgende week zijn de verkiezingen. Ja. Er moet gestemd gaan worden. Dat zeggen mensen, ja. Bent u bereid te gaan stemmen? Oh, ik ga zeker stemmen. Ja. Misschien met enige tegenzin, omdat het politieke klimaat niet helemaal optimaal is. En dan druk ik me zacht uit. Maar stemmen, niet gaan is... Ja, het is toch het klassieke antwoord, een verloren stem. Geen optie? Denk het niet, nee. En waarom? Omdat ik denk dat... Politiek draait voor mij om is de kunst van het herverdelen van middelen. Het is heel ingewikkeld als je daar goed in bent. En daarnaast is het eigenlijk het kiezen van je opponent. Mensen zien in politici hun vrienden, maar dat zijn ze niet. Dus je moet eigenlijk naar je stem of kieswijzer of je politicus of je partij kijken met in je achterhoofd. Als ik die persoon aan tafel zou hebben, wie van die mensen zou ik het beste onder druk kunnen zetten? En daarmee bedoel ik niet bedreigen of zo, maar het is het kiezen van je opponent. En als je die kiest wetende dat het iemand is die eigenlijk per definitie aan de andere kant zal staan, die niet altijd je belangen zal dienen, maar waar je wel een zekere nabijheid toe hebt, dan wordt het een soort andere energie. Maar dan moet je wel, als je hebt gestemd, ook dezelfde energie houden om die persoon of die partij die je hebt verkozen te benaderen. En het liefst met anderen verenigd te blijven om de dingen die je belangrijk vindt daar op tafel te krijgen. En om tot zo'n keuze te komen, hoe bereid je je daar dan op voor? Ik denk dat je klein moet beginnen. Je moet in je eigen huis beginnen. In je eigen huishouden, in je familie. En ik denk dat je van de social media af moet, want die algoritmes die zijn opgezet om je alleen maar boos en moe te maken. Maar je moet klein beginnen. Ik bedoel, heeft je oma suikerziekte, heeft een familielid een strafblad, verdient hij een tweede kans? Hoe gaat het met de kindertoeslag voor de opvang? Wat vind je van het openbaar vervoer in je stad? Geloof je in een basisinkomen? Zijn er partijen die het... Vind je de natuur en de dieren net zo belangrijk als mensen? Er zijn genoeg dingen die je thuis kan bespreken om erachter te komen. Vind je het belangrijk dat de genocide in Gaza ook na het staakt het vuren, dat de druk ook op de Nederlandse politiek wordt gezet om de apartheidssituatie in dat land te blijven aankaarten. Ja, dan weet je waar je moet zijn en waar je niet moet zijn. Ja, je noemt het expliciet genocide, dus dat vind ik opmerkelijk, want er zijn heel veel partijen die het geen genocide noemen. Dus als jij dat genocide noemt, dan heb ik al direct het idee van oké, dus jij zit al in een bepaald kamp. Ik heb het niet verzonnen, hè. Ik bedoel, ik ben geen expert, maar er zijn genoeg experts die dat zeggen. Ik vind het woord apartheid veel belangrijker dan genocide. De genocide-discussie leidt een beetje af van de apartheid die daar is. En het grappige is,
er zijn ook veel zwarte mensen, Afro-Amerikanen in Israël en de Palestijnse gebieden geweest, en de Westbank. En daar is ook anti-zwart racisme. Dus laten we er heel eerlijk over zijn. Ook in de Arabische wereld is er heel veel anti-zwart racisme. Maar dat neemt niet weg dat als iets niet goed is, je het moet adressen. En het is apartheid. Ja. En je moet je niet laten afleiden door de argumenten dat, zus en dus zo. Want we kennen apartheid, we weten hoe dat is geëindigd. En dat is niet geëindigd omdat iedereen vooraan stond om te zeggen dat het moest stoppen. Nee. Maar ik zou het klein, je kan het in Nederland houden. Hè? Gewoon de stad Rotterdam, je buurt. Dus daar begin je, Ja, om je heen. ja. Dus jouw advies is aan de mensen de komende week, want daar hebben we het over de komende week, dat mensen gaan nadenken over... Ga thuis het gesprek aan. Ja. Ja. En bel een oom of een tante. Want kijk, die partijen die zijn eigenlijk dus allemaal je vijand. Als je dat nou eerst eens bedenkt, dan ga je tegen wie wil je vechten? Ben je tegen Rico of ben je tegen Badr of tegen wie wil je vechten? Ik weet wel, I'm not going to pick the big bad guy. Ik zoek iemand waarvan ik denk, daar kan ik mee praten. Ja. Dat zou ik doen. Ja. En dan door alle ruis heen gewoon je ding doen, je hart volgen. Maar dan moet je wel de mensen hebben die bereid zijn om daarover te praten. Want er zijn ook heel veel mensen namelijk die zeggen van ja, ik ga niet stemmen want het heeft geen zin. En ik stem al lang niet meer want het is niet mijn maatschappij. En ik hoor er niet meer bij of het is niet mijn ding. Wat zou je tegen die mensen willen zeggen? En hebben we het dan over black and brown people of hebben we het over mensen? Oké, ja. Laat ik het vanuit, we zijn zwarte mannen, laat ik het van daaruit redeneren. Daarvoor is onze onveiligheid al te lang te structureel. Om niet mee te kunnen doen aan het politieke spel. Kijk, de geschiedenis recent is nog zo kort dat onze mensen opgehangen werden aan bomen in de Verenigde Staten. En in Suriname niet zo ver, ook niet zo lang. Ja. Even tussendoor, nog steeds. Hè? Afgelopen 2 maanden, 2 jongens bij een universiteitsterrein aan bomen hingen. Heb je niks over gehoord in de media? Ik heb dit verhaal niet gehoord. En de gevolgen van het kolonialisme zijn in Afrika, waar ik vandaan kom, nog steeds heel erg voelbaar. Dat betekent dat ik ben voor ontwikkelingssamenwerking. Ik ben niet zo iemand die vindt dat dat allemaal verspild geld is. Want ik heb familie en neven en nichten die in Oeganda, Afrika wonen. En ik zie dat die landen, na uitgebuit te zijn door de westerse landen, een vorm van herstel nodig hebben. En dat het allemaal beter georganiseerd kan worden, natuurlijk. Maar je kan niet, als Donald Trump van de een op andere dag de steun via USAID bijvoorbeeld voor HIV-projecten en poliovaccinaties stopt, denken van nou, daar hoeft Nederland niet in te stappen. Nee, want dan gaan broeders en zusters dood als het gevolg van ontbreken van hulp. Dus dan wil ik in Nederland weten, zijn de partijen die nog geloven in ontwikkelingssamenwerking. En je zult verrast zijn hoe weinig dat er zijn. En dan kan je zeggen, ja, maar er zijn niet genoeg dit, of er zijn niet genoeg Surinamers, of er zijn niet genoeg black people, of er zijn niet... Klopt, allemaal. Maar het alternatief is dat die anderen winnen. En nou, je weet hoe dat afloopt. Ja, dus je zou zeggen, tegen al die mensen die niet gaan stemmen, kies je beste opponent. Want met je gevochten gaat het toch worden, sowieso. Ja. En liever neem je iets minder pak slaag. Of liever helemaal geen pak slaag. Maar dat gaat nog niet lukken. Dus je moet je bewapenen, je moet trainen, je moet... Ja, maar je moet wel trainen. Je moet je wel oefenen, je moet je wel voorbereiden op dat gevecht. Je moet wel weten wat er speelt. Dus ben je lid van een vakbond? Ben je lid van een vereniging? Heb je zelf nog iets aan te vullen? Iets waarvan jij Nee, nou, wat denk je zelf? Ik wil dit met mensen delen. Hoe ik deze situatie bekijk. Deze mogelijkheid. De kans om te gaan stemmen. Als je gelooft dat je hier nog niet weggaat voorlopig, dat je kinderen hier zijn, of dat je ouders hier zijn, of dat je recht hebt om hier gebruik te maken van de middelen, dan moet je daarvoor vechten. En omdat ik aan het begin zei, politiek is de kunst van het herverdelen van middelen. En dat gebeurt door middel van macht. En daar is leiderschap speelt een rol. En leiderschap en macht zijn hele ingewikkelde dingen. Een goede leider maakt soms gebruik, en als het goed is ook, van macht. Maar de manier waarop is natuurlijk de vraag.
ik denk dat Nelson Mandela, toen hij zijn guerrilla-oorlog voerde, een aantal hele machtige, powerful collega's hadden. Die dingen deden die in de context van hun struggle oké waren. Maar toen die leider werd van een politieke natie, was dat niet meer de bedoeling. Maar ja, een aantal lieden bleven nog in de oude manier van denken. Dus ja, je ziet nu Zuid-Afrika dat het nog een uitdaging is. Maar als je weet dat dus dat niet ideaal is, dat er van je wordt verwacht dat je geëngageerd blijft en dat je je hier niet weg wil laten sturen. Ik ben bang dat als je niet uitkijkt, nu zijn het de vluchtelingen en straks zijn wij aan de beurt. Dat denk ik echt. Als je niet naar buiten komt en probeert een tegengeluid te geven. Maar dat klinkt een beetje, is niet heel erg vrolijk. Nou, dat hoeft ook niet. Het is wat het is, toch? Ja, ik bedoel, ja, het is ja. Altijd, voor mij, kijk, het klimaat. Ik kijk naar mijn dochter. Er gaan gebieden zo groot als Duitsland, een aantal keer Duitsland per jaar bij de Noordpool zakken. Een meter ijs. Heb ik me door wijze mensen laten vertellen. En dan heb ik in mijn vriendenkring ook heel veel mensen die zeggen het bestaat niet, klimaat. Ik heb gezien ook weer thuis in Oeganda wat het wel doet als de temperatuur omhoog gaat bij de evenaar. Ik heb een dochter. Ja, als die temperatuur zo omhoog gaat dat mensen letterlijk in 2050 uit elkaar klappen van de hitte, dan wil ik mezelf kunnen aankijken dat ik iets heb gedaan. Dus betekent dat ik moet werken om mensen in mijn cirkel te overtuigen dat dat in ieder geval een feit is. De wereld is niet plat, hij is rond. Klimaattransitie is een serieus ding. En als we niet kunnen ademen, kunnen we ook niet voor zwarte burgerrechten vechten. Kunnen we ook niet racisme bestrijden. Dus dan kom je bij de klimaat als één pilaar en dan het sociaal-maatschappelijk als een tweede pilaar. En als je de Afrikaanse tradities bekijkt, each one teach one, samen in een cirkel en niet in een lijn, betekent het dat je sterkere schouders het voor de zwakkeren moeten dragen daar waar het kan. Nou ja, er zijn genoeg mogelijkheden dan. Ja, het zijn helaas niet zo'n goed voorbeeld voor de rest van de wereld, waarin het meer een lineair gebeuren is en geen cirkel. Waarin mensen achter elkaar lopen en niet naar elkaar kijken. Wij kunnen die cirkel beginnen te maken. Dankjewel. Dank u wel. Ja, en als laatste, de dood van die 16-jarige jongen in Capelle aan de IJssel, een maand geleden. Ja. Verdwijnt een beetje uit de publiciteit, uit de media. Hoe kijkt u daar tegenaan? Dat is natuurlijk vreselijk, dat die jongen dood is. Dus, hij is er niet meer. Dat is, weet je. Dan wil je weten wat ik vind over de politie en het handelen van de politie. Ja, het is net als met Mitch Henriquez heette die ook, toch? Dat was ook vreselijk. Er is racisme, er is institutioneel racisme in Nederland. Ik weet niet wat in die specifieke zaak is gebeurd, maar het is natuurlijk duidelijk dat een kind in zijn rug schieten, ja, er is geen enkele reden hoe je dat recht kan praten. Maar voor mij is er iets anders veel belangrijker. Niet dat dit niet belangrijk is, maar er is iets wat erachter ligt dat belangrijker is. En dat is dat de politie in Nederland al jarenlang kampt, niet alleen met een personeelstekort, maar met een grotere uitstroom dan instroom van mensen die op jou en mij lijken. Of op Mohammed en Sarah of weet je, Ridwan. Dus met andere woorden, biculturele Nederlanders zijn ondervertegenwoordigd. Vrouwen met een hijab kunnen niet bij de politie werken. Als je de ogen en de oren van de samenleving wil zijn, in die cirkel die we net bespraken, each one teach one, Ubuntu en niet in een lijn, dan zullen we iets moeten doen aan onze bereidheid om voor een politie te werken. Maar daar is voor nodig dat je welkom bent bij de politie. Dus ik zou hopen dat er aandacht komt voor het institutionele racisme of de institutionele vormen van uitsluiting, de weeffouten in de politieopleiding, waar al in begin jaren 90 Surinamers die ik tegenkom bij de kapper zich aanmelden voor de politie en weggepest zijn. En nu kinderen hebben die niet eens bij de politie willen. En de politie weet het, daarom doen ze campagne na campagne. Dus dat probleem van die moord op die jongen zou ik willen beantwoorden met wat ik net zeg. Omdat ik denk dat als wij daar niet zijn en als er geen ruimte is, dan kan je dus niet je taak vervullen als politie. Dan heb je dus geen ogen en oren. Dan ben je dus niet in staat om te praten met jongens waar je misschien bang voor bent en liever op schiet. Dus het is een aanval op het instituut en bekritiseren, maar het is ook een oproep
om het instituut te blijven bestormen. En dan kan dan de politiek een oproep om zulke dingen echt uit te zoeken. En ja, a fish rots from the head, zeggen ze in het Engels. Dus je moet het, ja. Maar goed, dan zijn we weer bij de verkiezingen, hè? Ja. En we zijn te weinig met z'n allen om het in een eentje voor elkaar te krijgen. Dus er zullen toch een aantal Hollanders ons moeten helpen. En dat zijn de witte mensen die in Den Haag rondlopen. Nou, ik denk dat er heel veel witte mensen zijn die dezelfde normen en waarden hebben als jij en ik. Absoluut. Ik maak ook een grapje. Maar ik zeg altijd, het wordt heel erg op kleur gespeeld. Ik zie ook hoe weinig representatie er is in Den Haag. Maar daarom moet je op de inhoud kijken. En kijken wie kun je dan, ik zeg het toch weer, onder druk zetten. Om te zeggen, die jongen, zijn dood, verdient extra aandacht door middel van het aanpakken van institutionele uitsluiting van mensen van kleur bij de politie. Begin daar. Ja? Daar gaan we beginnen. Dankjewel. Andrew Makkinga. Ja. Ja, wij ook wel bij jou. Dit was het weer, Kulturu TV. Dank voor het kijken. Like, subscribe en volg Kulturu TV. Online, social media, via Insta, TikTok, Facebook. En als u iets te delen heeft met Kulturu TV, kunt u altijd contact opnemen door een e-mail te sturen naar kulturutv of naar kulturu.com. En als u dat te ingewikkeld vindt, dan kunt u natuurlijk ook gewoon altijd even bellen. Het nummer ziet u hieronder in beeld. Wij van Kulturu TV komen graag bij u langs voor een prettig gesprek. Fijne dag. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Prophetessa Productions. I don't know you, what the fuck you won't say to me. I'm telling you, don't play with me. You'll get body on the ground, it's okay with me. I make examples so niggas don't play with me. You'll get I make the bed rock like I'm on a yacht. Shit, citation, ting quick, lick my cockpit. Times money, check my tourbillon movement. I'm rich, bitch. I say move, you get the move. Xyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Badeland,
Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. www.kulturu.com for the generation.